We mogen de grens weer over en Vlissingen kreeg in 1 dag 2 keer de hoeveelheid regen die normaal in een maand valt. Maar er gebeurde meer deze week. Een overzicht van dag tot dag. 89 dagen was de Belgische grens dicht, maar sinds maandag is hij weer open. Op 18 maart ging het dicht vanwege het coronavirus en werden buren, vrienden, families en collega's van elkaar gescheiden. En dat is nu voorbij. Voor het eerst sinds 18 maart mogen Zeeuwen weer officieel voet zetten op Belgische bodem. Wie vandaag bij dit tankstation in Zelzaten was, zou haast vergeten dat het in België ligt. En waarom bent u vandaag in België? Om benzine te tanken. En soms om te golven. En deze meneer was zeker niet de enige. Vooral voor de benzine. Hè? En naar de winkel daar, naar de slager. Ja, ik heb het wel gemist. Bij deze pomp tanken vooral mensen uit de gemeente Terneuzen. Sommigen hebben de dichte grens als erg beklemmend ervaren. Ik sprak iemand van 82, die goede kennis van me. En die zei, het lijkt weer wel oorlog. Nou, zo'n benauwend gevoel was het. Voor de Belgen betekent het soms weer wat langer wachten bij hun benzinepompen. Maar daar ligt deze zuiderbuur niet wakker van. Nee hoor, nee. Voor hetzelfde kunnen wij ook naar Nederland gaan tanken. Hè? Ja, dat maakt het niet uit hoor. En zo is alles in ieder geval voor nu weer even bij het oude. Met Nederlandse en Belgische auto's gebroederlijk naast elkaar. 4 basisscholen op Schouwen-Duiveland moeten samengaan op 1 nieuwe locatie in Renesse. Dat staat in het rapport Samen Verder van de gemeente en de betrokken schoolorganisaties. In het nieuwe gebouw in Renesse gaan de christelijke Onder de Wieken uit Burghaamstede en de Helgerzeeschool uit Scharendijken samen op in 1 nieuwe school. De openbare basisscholen De Kierenweijen in Burghaamstede en het Stapelhof in Renesse doen hetzelfde, zodat er dus op de nieuwe locatie in Renesse 2 nieuwe scholen komen. Waar de nieuwe school in Renesse op moet komen te staan is nog niet duidelijk. Hoe gaan Zeeuwse gemeenten om met de huisvesting van hun arbeidsmigranten? Daar blijken flinke verschillen tussen te zitten. Zo wil Rijmerswaal minstens 250 meter tussen woningen met arbeidsmigranten, zodat die niet op een kluitje gaan zitten. Terwijl er in Terneuzen helemaal geen regels zijn. Maar juist dat blijkt voor de problemen te zorgen, zoals in Hoek. Er zijn hier 3 woningen die verhuurd worden aan arbeidsmigranten. En wij zeggen van waarom doe je dat nou? Allemaal achter elkaar zetten, waarom niet in een wijk bijvoorbeeld 1 woning en in een andere wijk weer een woning. Zodat men dan betere spreiding krijgt en de integratie van die mensen ook bevordert. En daar komt nog iets bij, want de huidige situatie brengt overlast met zich mee, waaronder parkeerproblematiek. Als er 4 mensen in een woning zitten, zoals hier, en ze hebben alle 4 een auto, je hebt dan 2 woningen, dat is dan 8, dan heb je al 8 auto's. Hè. Dus dat bedoelen we ermee. Hè. En het onderhoud van de tuinen is ook niet zoals wij hier in Nederland gewend zijn. Daarom wil de dorpsraad dat er beleid komt in de gemeente Terneuzen, waarin is opgenomen dat tussen woningen met arbeidsmigranten minimaal 150 meter zit. De oplossing die zij zien, dat is niet helemaal onze oplossing. Wij zoeken het toch meer in een onderscheid maken van de soort arbeidsmigrant die we hebben. Qua duur dat ze huren bij ons. We hebben mensen die hier heel kort zijn, de short stay om het zo te zeggen. Die soms maar 2, 3, 4 weken op een locatie zijn, daarna teruggaan. En we hebben mensen die wat langer blijven. Dus we zijn ermee bezig, maar nog niet op de manier zoals Hoek het wil. Een versnipperd beleid dus. En van een eenduidig beleid is voorlopig ook nog geen sprake, zegt politiek verslaggever Heiko Strietman. Nou, daarvan kun je rustig stellen dat het een ratje toe aan beleid is. De gemeente Rijmerswaal bijvoorbeeld kiest voor 250 meter tussen iedere woning met arbeidsmigranten. De gemeente Hulst kiest voor 150 meter. Nou, Terneuzen, dat werd al even geschetst. En er zijn er ook nog gemeentes die zoekende zijn. Tolen bijvoorbeeld is bij de gemeente Hulst wezen informeren hoe zij dat nou aanpakken. Nou, dat zien ze bij provinciale staten. Ook partijen CDA, VVD, SGP en 50PLUS die hebben gezegd er moet een onderzoek komen hoe we dit nu eens fatsoenlijk in Zeeland kunnen regelen. Een Zeeuws breed beleid zou je kunnen zeggen. Nou, kan je verzekeren, daar zitten lang niet alle gemeentes op te wachten. En dus wordt vooral de uitkomst van dat onderzoek straks interessant. Want lukt het om als Zeeuwse gemeente de handen op elkaar te leggen en te zeggen oké, wij gaan voor een één breed Zeeuws beleid waarbij de huisvesting voor arbeidsmigranten nu eens goed geregeld wordt. Er is een kans dat het compensatiepakket voor de gemiste marinierskazerne toch niet voor de zomer rondkomt. Dat zegt commissaris van de Koning Han Polman. Op dit moment bemiddelt adviseur Bernard Wintjes tussen Zeeland en het kabinet om tot een ruimhartige compensatie te komen voor de kazerne die niet meer naar Vlissingen komt.
Windjes hameren er tot nu toe op de compensatie voor de zomer te regelen, omdat anders de aandacht voor Zeeland verslapt vanwege de komende Kamerverkiezingen. Maar Polman betwijfelt of het voor de zomer gaat lukken. We willen het voor de zomervakantie afronden, maar ik beloof het niet. Omdat de gesprekken met het kabinet die zijn echt nog heel indringend. En met name op het punt van hoe maak je concreet en zeker dat wat je zegt ook doet. De Tweede Kamer gaat 3 juli met reces. De felle regenbuien die woensdag over de provincie trokken hebben voor veel overlast gezorgd, met name in Vlissingen. Het weerstation daar registreerde 100 mm regen in 24 uur tijd. Normaal valt er 58 mm in een hele maand. Als gevolg van de wateroverlast moesten 16 appartementen worden ontruimd, omdat het water via het balkon naar binnen kwam en de meterkast inliep. Zo ging het er woensdag aan toe in het appartement van Brian Paardenkoper aan de Wilhelminastraat in Vlissingen. Het water kwam uit alle hoeken en gaten. De teleurstelling is erg groot. Het kwam overal er vandaan, dus het is echt lastig te zeggen. Het is gewoon één grote ellende. Het kwam overal, het is niet te stoppen. In maart ben ik erin gegaan, dus echt nog kort. En dan heb je net je eigen plekje en kan je lekker je ding doen. En nu moet je er weer uit. Dus hoe lang het gaat duren, ik heb geen idee. Ik hoop niet lang, maar ik ben bang van wel. Verzekeraar ZLM kreeg in totaal 300 schademeldingen binnen. De verzekeraar schat dat de schade tot in de tonnen loopt. Techniekstudenten van mbo-school Scalda in Terneuzen krijgen weer in kleine groepjes praktijkles. Het gebouw is 3 maanden dicht geweest, maar ondertussen werden voorbereidingen getroffen om woensdag weer gedeeltelijk open te kunnen gaan. Dat betekent looproutes in het gebouw, dat betekent zorgen voor handgelletjes, voor schoonmaakmaterialen, afstemming over van wanneer gaat de ene groep in het lokaal en de andere groep uit het lokaal. En voor in deze ruimte betekent het dat we een aantal borden anders hebben opgesteld dan dat normaal gesproken het geval is. Aan de borden zelf is ook een spatscherm vastgemaakt, zodat ze in ieder geval niks kunnen overdragen. De andere lokalen die zien er ongeveer al een beetje zo hetzelfde uit? Ja, klopt. Daar waar we normaal gesproken 24 setjes hebben staan, staan nu 6 of 8 setjes. Dus ongeveer een derde van de ruimte benutten we op dit moment in die lokalen. Ook in de rest van de school is het rustig, want slechts 20% van de normale bezetting mag op hetzelfde moment aanwezig zijn in het gebouw. Daar komt ook nog bij dat examenstudenten voorrang hebben op de rest. Maar bij de opleiding procestechniek hebben de tweedejaars geluk. Dat was omdat wij een afgebakend geheel aan hun aanbieden in plaats van de reguliere lessen. Dat noemen we een keuzedeel. En dat keuzedeel hopen wij te examineren. Dus door juist nu dit aan te bieden, kunnen we dat als afgesloten gedeelte afwerken voor de vakantie. Dus het heeft ook een belangrijk onderwijslogistieke reden dat we hier staan. Het is voor die studenten ook leuker om het nu af te ronden dan dat ze het weer na de vakantie weer op moeten pakken. En nog het beste is dat als het moeilijk gaat, dat je hem dan eerst hierop monteert. Lukt het dan nog niet, dan gaan we er de oliedruk af laten. Dus je trekt hem er zo op. Ja? Dus niet schuin, want dan ga je knoeien. Ik vind het wel fijn. Ik vind het leuk dat we ook weer, je ziet weer wat mensen en je komt weer even buiten en gewoon weer op een plek waar je echt ook altijd eigenlijk les hebt gevolgd. Ik vind het ook wel fijn dat we dan hierdoor geen studievertraging oplopen. Want normaal zouden we op stage zijn en dat doen we nou niet. En in plaats van dat we nou op stage gaan, doen we alvast een opdracht voor de 4e klas. Hoe het met de studieachterstand zit bij de andere opleidingen is nog onduidelijk. Adolf Versluis liet in ieder geval wel weten dat er geen sprake is van zomerschool. Maar avondschool is wel een mogelijkheid. We hebben al lessen in de avond, avondschool. Het zou best kunnen zijn dat we dat nader gaan bestuderen om te kijken of daar mogelijkheden zitten. Maar het is niet alleen de praktijkvakken, maar vaak ook stage die niet kunnen lopen. Dus dat betekent dat we per opleiding moeten gaan kijken en eigenlijk per student moeten gaan kijken van waar heb jij dingen echt gemist, waar heb je hiaten en hoe kunnen we die zo goed mogelijk repareren. Nou, en dat is waar we nu in de opleidingsteams mee aan de slag zijn en waar we na de zomer proberen een slag te maken. De gevolgen die de coronacrisis heeft worden meer en meer zichtbaar. Donderdag werden cijfers bekendgemaakt van gemeenten en van de detailhandel en horeca in Zeeland. Om met die laatste te beginnen, ondernemers zijn somber. Er is sprake van zware omzetverliezen, blijkt uit onderzoek van de provincie. Ik heb 2 weken staan bibberen, want je weet niet hoe lang het duurt. En je weet niet
Ja, dan denk je van, wat gebeurt er? 295 ondernemers hebben meegedaan in dit onderzoek, verdeeld over 8 verschillende plaatsen in Zeeland. Het onderzoek is daarmee niet representatief. Daarvoor was de respons in totaal gewoon te laag. Maar het geeft wel een bijzonder inkijkje in hoe de coronacrisis heeft toegeslagen in de Zeeuwse winkelstraten en onder de Zeeuwse horecaondernemers. En dan met name hier in Sluis, dat apart wordt vermeld in het onderzoek, omdat de respons hier onder ondernemers hoger was, maar ook omdat de resultaten hier sterk afwijken in vergelijking met de andere Zeeuwse plaatsen. Sluis heeft natuurlijk heel weinig inwoners, maar we hebben een winkel- en horecabestand wat gericht is op 5 miljoen bezoekers per jaar. En het merendeel van die bezoekers komt uit België natuurlijk. Onze vaste klanten zaten achter een Berlijnse muur toen de grens werd gesloten. Vervolgens werden de toeristen de provincie uitgezet en de tweede woningbezitters. Dat waren onze laatste klanten. En dat is de oorzaak dat Sluis zwaarder is getroffen. Met een geraamd omzetverlies van 56% tot september. In de rest van Zeeland is dat 36%. De provincie wil nu met het onderzoek aandacht vragen in Den Haag voor de Zeeuwse situatie in de hoop op meer steungeld. Daarnaast willen ze met de sectoren gaan kijken hoe ze toekomstbestendiger kunnen worden. En dan de gemeente. Veere maakte donderdag bekend dat het vele miljoenen euro schade leidt door de coronacrisis. En Veere is niet de enige gemeente die flink in de min schiet. Wij schatten de gevolgen voor de gemeente Veere op dit moment op 11,5 miljoen. Dus 8 miljoen dit jaar en 3,5 miljoen volgend jaar. Dus dat is inderdaad een behoorlijk gevolg daarvan. Schrok u toen u dat bedrag van 11,5 miljoen euro zag staan? Ja, dat is natuurlijk een fors bedrag en dat vergt ook om een uitgebalanceerd pakket om dat op te lossen. Nergens meer gratis parkeren, overal betaald parkeren, de OZB omhoog en u haalt 11 miljoen euro uit de algemene reserves. Dat is natuurlijk ook een enorme aanslag op de spaarpot van Veere. Klopt. En gelukkig hebben we een spaarpot in Veere en daar is die ook voor bedoeld. Door corona Veere in één klap armlastig? Nou, armlastig. We teren wel in op onze spaarpot. Maar we hebben een plan gemaakt waarbij we ook die spaarpot wel weer denken te kunnen aanvullen. De schade van 11,5 miljoen euro is opgebouwd uit verschillende posten, volgens Ariana Lafort. Voor Veere gaat het om de volgende posten. Door het ingezakte toerisme mist de gemeente tot en met volgend jaar vele miljoenen aan toeristenbelasting. Er wordt ook minder geparkeerd omdat er minder bezoekers zijn. Er is bijvoorbeeld ook extra personeel ingehuurd. Denk aan die BOA's die er moesten komen om al die mensen op afstand van elkaar te houden. En wat te denken van al dat voorlichtingsmateriaal dat is aangeschaft. Corona veroorzaakt de schade niet alleen bij ondernemers, maar ook bij gemeenten. En dan heb je het ook over niet-toeristische gemeenten in Zeeland. Denk bijvoorbeeld aan Terneuzen, niet bepaald een vakantiehotspot, maar ook in deze gemeente nu al 1,8 miljoen euro schade. We zijn niet de meest toeristische gemeente, maar desondanks zijn dat bedragen die op dit moment niet binnenkomen. Daarnaast heb je parkeergelden die we hebben, het winkelcentrum daaromheen. Wordt toch veel geparkeerd, dat valt dan weg. Nou, daarnaast hebben we heel veel sportaccommodaties waar je inkomsten van hebt. Nou, je merkt gewoon dat dat minder gebruikt wordt. Zelfs nu ze gaan gebruiken is dat op afroep. Dat gaat een heel andere indicatie zijn. We hebben behoorlijk wat bedrijven hier in onze omgeving zitten. Nou, er zullen er altijd bij zijn die het net niet redden. Die zullen uiteindelijk bij ons ook in de boeken komen. Soms wat bijstanden. Nou, als je dat allemaal optelt, dan zitten wij ook op die 1,8 miljoen. De gemeenten hebben hun hoop gevestigd op het Rijk, die al heeft toegezegd om de coronaschade te gaan vergoeden. Een welkom gebaar, want de gemeenten kampen al met grote tekorten vanwege de jeugd- en ouderenzorg die ze zelf nu moeten regelen. Roompot is overgenomen door de Amerikaanse investeerder KKR. Hoeveel de Amerikanen voor het recreatiebedrijf betalen is niet bekendgemaakt. KKR is een van de grootste investeerders ter wereld. Volgens Roompot blijft het hoofdkantoor in Goes en levert de overname ongekende mogelijkheden op. Het bedrijf verwacht de komende jaren dus nog harder te groeien dan gepland. Roompot verwelkomt jaarlijks ongeveer 3 miljoen gasten en heeft een omzet van bijna 400 miljoen euro. Ze zijn de toeristische trekpleister van Zeeland, de rustige en brede stranden aan de kust. Maar sommige worden steeds smaller door de sterke stroming. Met zandsuppleties worden de stranden zoveel mogelijk in stand gehouden. Maar om ze te behouden is er meer nodig. Normaal voor onze strandhuisjes, zowel rechts als aan de linkerkant, liggen normaal gesproken ook houten vlonders. Om mensen eigenlijk wat toegankelijker op strand te krijgen. En dat is dit jaar ook gewoon niet mogelijk, omdat het gewoon gigantisch schuin is. En we met hoog water bijna geen droog zand overhouden. En dat komt door? Afkalving.
Dit strand bij Kamperland is niet het enige waar het strand erodeert ofwel afslijt. Ook andere stranden hebben ermee te maken. Het zand verdwijnt er door heftige golfslag of stormgeweld, waardoor het strand niet meer op de gebruikelijke natuurlijke manier kan aangroeien. Om de kustlijn veilig te houden verricht Rijkswaterstaat om de zoveel jaar zandopspuitingen. Die zullen steeds vaker nodig zijn. Richting de toekomst gaat het zeeniveau stijgen en zullen we meer zand op de stranden moeten brengen om hetzelfde volume strand en zand op onze kust te houden. Bij de Hogeschool Zeeland onderzoeken ze nu of er andere mogelijkheden zijn om het zand langer vast te houden. Zoals met een oesterrif of een zandmotor zoals voor de kust van Scheveningen ligt. Wat we daar doen is eigenlijk dat we gebruik maken van de golven en het getij om het zand zichzelf te laten verspreiden langs de kust. En dat maakt het natuurlijk een stuk goedkoper. En ook hebben we in één keer heel veel zand aangebracht. En dat maakt het natuurlijk ook een stuk goedkoper. Het heeft ook ecologische voordelen, omdat we in één keer een grote verstoring doen. En daarna 20 tot 30 jaar is de verwachting niet meer terugkomen. Gemiddeld 40% van de verblijfstoeristen in Zeeland komt voor het strand. Rijkswaterstaat hoogt alleen op als het onveilig wordt, maar een aantal strandexploitanten zou graag meer zandopspuitingen zien. Anders dan verdwijnt ons beroep binnen dit en een jaar of 10, denk ik. De Zeeuwse kustgemeenten proberen hier nu een fonds voor op te richten, maar dat gaat veel geld kosten. En dan is er nog de grote vraag hoe lang je de stranden met extra ophogingen kunt behouden. Het landzijde hebben we vastgelegd. We hebben er heel veel gebouwen opgezet en beton, dus gewoon harde keringen. Terwijl aan de andere kant komt de zee omhoog, dus je hebt een soort van coastal squeeze. En je moet eigenlijk zorgen dat dat strand gewoon wel op en neer kan bewegen. Dus daar moet genoeg zand voor beschikbaar zijn, zodat het ook mee kan groeien met de zeespiegelstijging. De boulevard van Vlissingen is bijvoorbeeld ook best wel een hard punt. En daar zie je het al gebeuren eigenlijk, hè? Want je had daar meer strand natuurlijk. De zeespiegel die stijgt al natuurlijk. Dus je krijgt daar steeds meer dat zandige strand daar gaat verdrinken. Want dat kan niet terug naar achteren schrijden. Dus daar moet je een ander soort van oplossingen gaan bedenken. Maar hier op een best wel zandig stuk met duinen kan dit in principe, als je het genoeg tijd gunt, wel meebewegen met de zeespiegelstijging. Maar je moet wel, en dat is wel realistisch, zo'n strandpaviljoen, misschien moet het wel een stukje naar achteren. Dit zal pas over enkele decennia spelen. Er is nog tijd om oplossingen te bedenken. Nu kunnen we met het huidige suppletieprogramma best wel uit de voeten de komende 10, 20 jaar. Maar het is wel tijd om erover na te gaan denken en ook op kleine schaal toch wel experimenten te gaan doen. Zodat we ook in de verre toekomst dit soort beelden nog kunnen zien. Als er in oktober nog 1,5 meter afstand moet worden gehouden, dan komt er dit jaar geen kustmarathon en dus ook geen wandelmarathon. De organisatie wil het evenement alleen houden als het kan verlopen zoals normaal. Voordat er een definitieve beslissing wordt genomen, wacht de organisatie nog even de persconferentie van premier Rutte af van aanstaande woensdag. De organisatie wil dan voor 1 juli de knoop doorhakken. Wordt vervolgd dus. En hiermee zijn we weer bij zaterdag. Voor het laatste nieuws kunt u natuurlijk altijd nog terecht op onze site en in onze app. Voor nu nog een fijne avond.